Nog eens. Ja! Ah, fuck it. Achter mij komen. Als hij wat spanning kan verlassen. Nou, wat weet je, als we straks doodgaan, dan weten we waar die zat, hè. Achter ons. Hoezo ben ik van voor? Kom op man. Broer, ik doe dat de hele tijd met die sniper van voorlopen. Je kunt echt goed sneaken met dat ding. Bro, ski chillen, man. It's just a game. Hij moet precies ergens zijn. Fuck you, bro. Come on, cool. Peek. Why ends als ik kom met Airsoft doen? Zo. Je kunt die stok ook dicht doen als jij wilt, hè. Oh, dat is zwaar. CQB-machine, hè. Oei, joh, dat was ik vergeten, man. Excuses van met de sniper niet van voren lopen? Niet, hè? Kijk! Daar ben ik, je hebt mij gemist. Ja, ik heb het niet. Niemand. Motherfuckers, blijven op mij schieten, hoe kan dat? Chris? Weet je dat je er altijd één shot mee hebt, hè? Hè? Je hebt altijd één shot, hè? Je weet dat, hè? Ik weet het. Team. Hold on, let me drive the bus. Hey, I'm with that hoe, okay? Get in! Get in the scan pack! Ik heb ze! Oh broer, ik ben echt chilling hier, man. Nou, meneer, hebt u betaald? Ja, denk ook Jongen, van met een bus. Ja, maar ik zie er niet zoveel, man. What the fuck is dit? Ja, zo. Jij weet, als je zo eruit kijkt, bij die bakken daar. Bak! Stop it! It's just a game, bro.